Als afsluiter van haar eerste werkjaar nodigde jeugdatelier Kikvorst iedereen uit op vrijdag 2 september om de totempaal in het Kikvorstbos met de hand terecht te trekken. Deze totempaal is een sociaal-artistiek project in opdracht van het jeugdatelier. Deze unieke landmark is een baken in het niemandsland tussen het dorp van Kruibeke en de Potpolder. Meer dan 100 kinderen, buren en sympathisanten werden gevraagd naar hun favoriete dier dat typisch of symbolisch is voor het Kikvorstbos en de plek tussen het dorp, de Oude Polder en het overstromingsgebied. Samen met kunstenaar Paul de Wachter selecteerde het jeugdatelier 17 dieren die deze plek markeren. Ze kregen allen een plekje op de meer dan 6 meter hoge totempaal. Deze oude polderboom krijgt op deze wijze een tweede leven kort bij zijn vorige habitat. Er was drank, kampvuur en een optreden van de plaatselijke volkgroep altijd volle maan. Het is toch een feestje vandaag? Een beetje wel, hè? Ja, ja. Smile. Vanuit het jeugdatelier Kikvorst zijn we meer dan een half jaar bezig geweest met een kunstprojectje met Paul de Wachter. Paul is komen beeldhouwen. Er stonden een paar werkstukken achter Dirk. Waaruit de kinderen tijdens een workshop, een atelier, in de paasvakantie aan beeldhouwen waren. Zijn er interviewjes afgenomen van kinderen, maar ook buurtbewoners, mensen die hier kwamen wandelen. Alle mogelijke mensen die hier in de buurt langskwamen. Aan wat voor dier denk je als je hier op deze plek gaat wandelen in de polder of hier in het dorp of in dat stukje bos? Welk dier staat er voor u symbool voor die plek? En er waren kinderen die zeiden van, ah, voor mij is dat een elfenbank. Of iemand anders was een pissebed, vier wandelende, kwakende vrouwen die voorbij kwamen op een rijtje. Die vonden dat dat een ooievaar moest zijn of een reiger. Dus er waren zo'n 100 figuren die opgesomd zijn. En Paul heeft dan samen met een aantal kinderen in de discussie, elke keer als hij aan het beeldhouden was, selectie gemaakt van 17 figuren. Nog lang die workshop met de kinderen die mij verteld hadden, die figuren moeten erop komen, heb ik dat eigenlijk uitgewerkt. Belangrijk voor de kinderen was de Kikvorst. Die staat er van onder. Doe dat allemaal zin. Met een strekskanaal. Ik vond dat van een goed plezant. De Kikvorst. Dan hadden we verschillende andere figuren in. Vissen. Andere vogels. Pissebedden. Bomen. Op de kop. Reinhard de Vos. Samen met mijn kleinzoon. Heel belangrijk. Want soms dat was en een slang. Klopt. Want soms dat ik van die momenten zeg, oh, het is toch wel werk als een boom. En ze met een kleinzoon. Dat is Jezus, heren. Kom op, opa. We gaan verder doen. Hoe lang heb je daaraan gewerkt? Ik ben begonnen eigenlijk januari. Het was een beetje aan het vriezen. Met de schetsen. Er staan enkele schetsen. En lang die schetsen en samenspraak met de itonsteden van de kinderen. Eerst schetsen en dan houd bewerking vanaf februari eigenlijk. Tot einde mei. Ik kwam hier op het idee om die boom te maken. Stel op mij gevraagd, Paul, zou het tof zijn, plezant zijn? We hebben eigenlijk een totem voor het kinderbos, voor het jeugdatelier. En ik zeg, natuurlijk doe ik dat graag, zeker als voor kinderen. Ja. Waarom heb jij dat eigenlijk mee hout gedaan? Omdat eigenlijk die boomkoffie hier en daar zit hout, dus kan ik niet anders. Dus hout is hout. En in ijs, dat smelt in de zomer. Ook al. Er liggen een aantal touwen hier en we zouden eigenlijk zo eerst eens met die kinderen alleen willen proberen. Maar zou dat kunnen, denk je? Kies maar een touw. Wel een beetje opletten dat je niet heel hard trekt en dan uitspaart en dan andere kindjes onderuit. Ben ik van een krantenfotograaf? Een boom van 7 meter. Fotograaf. Doe nog maar kinderen. Ik zit ook met 40. Hè? Ja, zie. Ik denk dat je wat verschieten, wat kracht dat je hebt. Overlap dat? Niet nog
nog niet. En andere kindjes onderuit, gewoon. Eén, twee, straks maar harder werken. Eén, twee, drie. Ja! Beweegt hem al! Hij beweegt. Ik denk dat hem al beweegt. Wat denkt de mannen? Gaan we? Ja, dat is een super. Dat is mooi strak, hè? Ja! Zag het nog, jongens? Lekker hand. Zorg je maar, hè? Oh, stop het. Ja! Met frisse moed. 1, 2, 3. Ja, wat zit je? Ik heb nog harder doen. Ik denk dat we mama's en papa's nodig hebben. Ja, jullie supporten. Als jullie aan de supporten, mogen jullie achter het hekje gaan staan. Nog geen krampen? Dan ga jij mee trekken? Kom maar, ja. Nog veel meer in de problemen achteraf. Dus probeer gelijk te trekken. Gaat al aan elkaar zo en door dat recht naar hier komt. Wanneer is het? Dat zal niet veel verschil maken. En die kan namen aan deze kant in. Het komt bijna uit. Ik dacht dat de mensen een antwoord op deed. Dat vind ik ook niet kleden. Het komt niet uit. Nee. Zou jij die boeien? Het zou de bedoeling zijn dat we die zijdingen mee kunnen opspannen. Rustig. Rustig al, rustig al. Wacht, hier gewoon even stilhouden. Hier mag je nog even. En deze mag nog een klein beetje ja? Verder. Ja. Robbie, spant die bij u? Nee, maar als die handen loslaat, die gaan niet meer naar beneden. Dat moet niet blijven trekken. Ja. Zwarte. Het is een beetje nog. Die trekken, niet trekken. Nog maar even. Ja. Eng? Ik kan je nooit komen. Ik kan je nooit komen. Hier waren nog een paar schoppen. Waar is Lorian? Ik ben een beetje. Even zien wat mag eigenlijk armen spannen rond je paal. Maar niet aantrekken. Dezelfde spanning op de grond. Doe maar even. Je bak naar de grond toe een beetje. Als je kunt. Niet bijtrekken, hè, mannen. Zakken. Gewoon een knoopje. Met een kant. Dank u.
dat is een rat of niet een rechtse. Een woordje. Drol. Klein woordje. Hè? Of snor. Wat vinden we vandaag? Dat dat in Totem in uw wijk komt? Ah, dat is geweldig. Dus inderdaad, ik woon hier een paar huizen verderop en ik kan het juist niet zien vanuit mijn raam. Maar ik vind het mooi. Je moet het er ook nog van worden. Ja, meneer Hops, dus terug duwen en dan spannen. Dat komt echt enorm. We kunnen gaan zoeken. Ja, maar we kunnen niet aanpassen. En de gewone vasthouden. Waarschijnlijk moet ook iets meer respect krijgen dan als het makkelijk op en af. Een beetje betrokkenheid van de kinderen en de jongeren is. Dat zijn heel veel kleine mannen die eigenlijk allemaal die filmpjes ook staan. Die wat aan jou een berichtje gestuurd van kijk, je hebt een dier opgezond om eens kijken of je dier erop zat. Voor de dier wordt het gespoten in. En dat is dus heel allemaal vruchtbaar. Ja, van en jij hebt al een berichtje gestuurd dat je hem niet recht Ik heb gezegd, knap zo, amuseert u. Waar hebben ze dat nog hier? Maar recht zetten, de vrouwen mochten waarschijnlijk niet mee. Jawel, zelfs de vrouwen en kinderen. Ja! Het is beter van die beton met hoeveel stemmen? Dat zijn 100 stemmen. Dat was goed. Maar ik dacht dat ik er niet schep. En jeugdafdeling Kikvorst zit in dit stukje het bos. Dat is een totaal verwaarloosd stuk. En de mensen van de vereniging willen dat eigenlijk stilletjes aan opkalafateren. Er zijn terug bessenstruiken gezet. Er is een insectenhotel geplaatst. Binnenkort gaan we de wilgen die er aan de kant staan volledig snieren. Dat dat uitschiet als een wilgenstruiken. Dus het is de bedoeling van dat stukje bos terug een fijne plek te maken voor de spelen, voor te ravotten. Maar wil er iemand een feestje doen, niet per se een paard, maar een feestje met de kinderen, een schat komen te stoppen, een doorgangsplek, dat moet dat kunnen. Dus eigenlijk zitten we hier op een stukje een landmark tussen twee duidelijke gebieden en we willen hier echt invulling geven aan dat grensgebied. Zorgen dat die netels verdwijnen, dat er terug gras komt, bomen rooien. Zorgen dat die terug uitschieten naar struiken. En in de wintervakantie zijn wij terug volop bezig met nieuwe ateliers. Ja, hallo. We zijn hier een ding uitgevallen. Ja. We hebben er vooral water. Dat wordt een cement. Mooi, zal ik helpen? Ja. Kijk een keer eens, een mooie tak. Van welke zender? Of dat regionaal? Kruiweken TV. Oh, fantastisch. Een stukje gaan nu de potpolders verdwenen. En met dit stukje hebben we de potmullen een beetje terug bij de mens gebracht. Dat is ook een beetje dichter de Schelde bij het centrum. Cultureel, de figuren die erop staan. Kikvors, de reiger, figuur van in de duur. De kinderen hebben meegeholpen voor het ontwerpen van de figuur op de boom zou moeten komen. Zoals er de vos, pissebedden, vogels. Dus kijk, mais. Klaar mannetjes. Fantastisch. Ik neem een hoogleiding, dan denk ik ook niet. Ik ga prins! Thank you.
hecho. Estamos libres. El capricho. Ik kan het niet zien vanuit mijn raam, maar ik vind het mooi. Dat is iets dat nooit meer weg te denken is uit de wijk binnen een paar jaar. Hè. Ja, dat gaat dan dat gaat beginnen leven, volgens mij. Er gaan zo hier en daar zo er dan zo wat kleurtjes op staan, denk ik. Stel ik word 75 jaar, dan kan ik waarschijnlijk hier aan die totempaal nog altijd verhaaltjes vertellen, maar echte verhaaltjes die echt gebeurd zijn deze tijd.